Gehoord hebt, ben ik Gerlin de Wiese, dichteres en zangeres ook. Ik kom uit Gent, maar woon in Baarlaren, tegen Dendermonde is dat. Een aantal van mijn gedichten werden al gepubliceerd in het gezeefde gedicht. En bij de laatste wedstrijd voor de bundels van het gezeefde gedicht ben ik in de longlist terechtgekomen. Dus dat was voor mij een aanzetter om verder nog iets te doen met mijn gedichten. Ik schreef al een eerste bundel, Kind van één zomer, en je kunt dat vinden aan de kassa van de Groene Waterman. Een bundel, Memoriam, mijn overleden dochtertje, waaraan dat verschillende mensen, artiesten, meegeholpen hebben die familie en vrienden zijn. Onder andere actrice Carlijn Sielegem, die mijn nicht is, die heeft alle gedichten op de bijhorende cd en gesproken. Hij heeft een prijs gekregen, die bundel, dit jaar in de cultuurprijs van de Cultuurraad in Baarlaar. Ik ga je een gedicht voorlezen. Ik had een ander gedicht, maar van de morgen was het zo koud. En ik dacht van, eindelijk, de herfst is begonnen. Dwaas, maar ja, de herfst is al lang begonnen. Maar nu is ze echt bezig. Gisteren had ik op Facebook daar al iets over geschreven, omdat ik mijn oud gedicht teruggevonden had van een tentoonstelling die ik gedaan heb met een vriendin van mij van bomen. En zeer toepasselijk, de bomen verliezen natuurlijk hun bladeren met de herfst. Net de bladeren van mijn Japanner weggeveegd. Hij wou me nog iets zeggen met zijn kale takken. Schoof dan maar een dankjewel tussen zijn wortels, waar ik met een herfst bijdrage een jas drapeerde tegen de vorst. Ik hoor zijn geritsel denken. Ik begrijp hem, zelfs al is het niet altijd juist. In de tuin zeuren achtergelaten paardenbloemen om het miserig grasveld. Ik spreek hen niet tegen. Het is wat het is. Ik weet ook dat de lente veraf ligt en dat de grasmaaier rust. De haag kijkt lijnrecht voor zich uit. Mijn Japanner blikt zwijgend op zijn wortels. En aansluitend, gisteren heb ik op mijn Facebook daar een soort commentaar op gegeven. Want dat was natuurlijk een gedicht als de herfst wel op tijd begonnen was. Herfst handtekent laat dit jaar. Mijn Japanner lost nog geen blad. Ik sta verwonderd onder zijn bolronde en malse bladerdak, reikend naar de zon die de zomer nog niet opgeeft. Zijn takken glijden als voelsprieten over mijn haar. Ik streel langzaam zijn droge bast. Hij rilt even als een voldane man in een zuchtwind. Dank u wel.